Een ruige toeg in de Philippines. Was gaat hij? Hebt geen vis? Hij hebt Ashkara. Zet ze door een probleem. De fan had zich ongezeten. Het gibt een laagte wind. Nou, gewoon is dat een laag. Technologie, dat moet je niet doen. En kijk nog wat gezaad, ze gevlogen met hem uit te zoen. Bye. Space. Call Elon Musk. Ploops. Alles dat film is glitching. Ik heb een plein chicker. Boots. Hij wil een stadje. Aan zijn vriezing. A gorilla. Punch the monkey. Zijn tatten. Je wacht op alle vier. Het dient hem uit de zoenen. Het draait tussen 7. Wem gaat de soes halen? Een jalapje. Laat eens daar. Dus blijf je anyway doen. Een mini zamtrak. Je weet toch glas touchen. Weet toch even de sleutel. De leiding is... De leiding is dus gaat weken beiniger. Ja, oké. Ja, brein hoe arbiter. Hij kijkt weer van zijn gezicht. Doe eens de zongen gearmd. Alle boxes is out, maar stel er aan jump. Pallet. Tuurlijk, er is een professional. Hij krijgt daarover. Maar hij had dat leiden. De box is inten. Ik had gezegd, de box staat me fixen inten. We zullen weer gaan, deze had zingelen. Die mens kijkt je nog meer wie had zingelen. Het zingelen mens. Wat dat speert hij, dan het zieken zijn het zijn last. Arfcontrol. Joei. Dit is op Epstein's Island. Kijk even voor hem hier, mens. Een alien. The power of water. Ik kan hem de zo snel afvullen. First time terug uit de garbage. Trouwens niet de ganze garbage. Dat is alle. Trouwens de ganze kastel. Ik give you one job, alle. Never aus dem garbage. Moest je eens maar sappen. Fooi. Du hast er is in Dagestan met een tractor. Traffic. Oh, du hast de andere engel. De balaboes. Full control. De camera had ze geschaffeld. Alright, you got this. It is a professional. Rafting of a local guest. I'm out of this. Let me get else.